er zijn zeker 50. Ja, we hebben 50 hebben we verlend. En onder vossen en onder roofvogels. Op een mooie betiert wie ik bij de kiepen en in één keer begon Patron. Die ging op de hoeken van het stuk land zitten. En die hield constant de vos in de gaten en blaffen natuurlijk. En Gwada die draafde constant rondjes om de wijn heen om de kiepen onder de wijn te jaaien. Nou, dat was een geweldig wonderlijk moment om dat mooi te zien. Wij zijn begonnen in een caravan. Ik heb dat zo in Australië. En toen hebben we 100 kippen, denk ik, in de caravan. Ja. En toen hebben wij de honden er gelijk bij, maar zonder deze netten eromheen, zeg maar. En toen verlenden wij aardig wat kippen, want die sjouwden altijd naar huis staan, naar de plaats. En de vossen, nou Rijntje en weet ik wat, alle soorten vossen, die stonden heel mooi. En de kippen rond gewoon bij de vossen de bek in, zeg maar. Dus toen hebben we heel veel kippen verlend. Toen hebben wij die netten eromheen gedaan en toen hebben we het hier erop. Zeiden van nou, wat willen we nog teruggaan met de kippen en de honden, ja of nee? En toen hebben wij deze wijn omgeschaafd en zelf ombouwd, zeg maar. 'S Nachts hebben de honden het nachtdienst, want die zijn heel alert, heel waaks. En dus dan sliepen ze weinig. Maar oerdag, dan liggen zij vaak voor pampers hier in het land. Wij hebben er zo'n hanen bij. En de hanen hebben oerdag dienst. En wat gebeurt er dan als de hanen onheil jaren of joggen? Dan maakt je die een heel apart geluid. Een heel heeg geluid. En dan worden de honden er wekker van. En dan gaan de honden staan. En dan is het de onheil die het op die manier het. Dus dat is wel heel mooi, die samenwerking tussen de besten onderkoor. Guarda die komt uit de Franse Alpen en Guarda is Frans voor beschermer. En Patron komt officieel uit Hongarije. En dat is Hongaars voor, of Patron is Hongaars voor beschermerik. Mooi zit. Zo, Guarda. Ja, we krijgen wel vaak reacties inderdaad van mensen. En dan ben ik wel mensen die vinden het sneu. Nou, want dan hoe je het eigenlijk, je hebt het thuis te wezen bij mensen in huis. Maar dit binnen echt werkhonden, ze weet ik niet beter dan dat ze altijd ontwerkt binnen. Dus wij kennen mensen voor uitlezen en die begrepen het dan ook wel goed. En voor de rest, ja, mensen vinden het heel mooi. En in de winkel, ik ben thuis, dan iedereen wordt aan heel graag hebben. Dat ze de kippen bewegen constant en die krijgen heel natuurlijk voer, zeg maar, voor henzelf. Dus ja, wel heel veel positieve reacties. Zeker. Dit is de stad van Jaren. Het lijkt hier in een prachtig park. En dat zit je nu 21 hier. Het is natuurlijk een van de trekpleisters in zo'n park. Dan kom je een prachtig mensen, die komen eventjes erin, even handjes voeren en dan dat je op het bankje even zitten. Even vogeltjes zien nou. Hier hebben we ons nachtverblijf. En hier hebben we dan een hok. Daar zitten alleen nog maar de pakketten in en we doven. En hier zit dan nog een hok. Hier zit ik wat pakketten in en we doven en valp en een verzand. Het is van alles wat. Wij hebben een grote groep vrijwilligers die verzorgen dat voor ze eten en drinken krijgen. We beginnen altijd een grote groep van een 12 mensen die het al verdienen. En we hebben allemaal ongeveer de helft uur.
En ja, daar willen we graag weer wat handjes bij hebben die dus wat een beetje wat ondersteunen kunnen daarin. Dus het drama van Fransje. Een drama, nee, zeg maar al eens net. Nee, we hebben een hele spontane groep mensen die graag de boel in stand houden willen. Alleen nog, we willen ook in de toekomst willen we dat een beetje goed bestendig houden. Je hebt er net heel veel werk van, dus je bent maar een kwartier, ben je vaak wel weer klaar. Bij me thuis is het regen. Want? Nou ja, dan mag ik al die nestjes controleren. No? En dan moet, ja, ik heb een hoop brood kooien, dus dan moet je elke kooi mij dan eventjes controleren. Ja, je hebt maar 3 kooien, dus dat gaat even sneller dan dat je een stuk of 20 kooitjes had. No? Je neemt deze vogels elke keer maar naar huis Nee, dan? deze neem ik net maar naar huis. Die blijven hier, maar ik heb thuis heb ik dan mijn eigen vogeltjes. Oh, zo. Nou, en ja, dan heb je dan even meer werk van. Dus als je al hier klaar bent met de vogels, dan ga je naar huis daar, omdat je daar ook nog weer verder kan met de vogels. Ja, zo gaat dat vaak. En dan is het maas eventjes, en dan is het jong weer eventjes. En die, ja, meestal toch wel een hoerke dat je eventjes met de vogels jong kunt nemen. En ik even zeggen, nou, je moet even bestaan blijven, je moet er ook van genieten. Nou, en dat mag je dan, hè. Net met die fort, even boeten, hoe ligt het, hoe gaat het al hier, eerder ik malheur. Want sommige vogels die zijn wat vervelend, nou dan mag ze een orde vlucht. Dan zei je jouw foei, vogel? Nee, dan pakken we hem er even uit, nou. Dan moet er even een oorplakje. Was dan ook leuk, die vogels op jou, omdat ze denken van nou dan krijg ik weer op mijn donder? Zo slim is het gelukkig nog net. Nee, maar je moet wel een beetje wat al in de gaten houden. No? Hou ik van vogels en wil je ons helpen met de verzorging van deze vogels? Jou dan op dit e-mailadres en wij nemen contact met je op. Chris. Nou, Nou? ja dan.